Goedenavond, dames en heren. U kijkt naar de tweede aflevering van Venray Kiest 2014. Op 19 maart zijn de gemeenteraadsverkiezingen. Bij mij aan tafel zitten elke week 2 lijsttrekkers van de 8 lijsttrekkers die er zijn in Venray. Vorige week hadden we het CDA en PP2. Vandaag gaan we luisteren en kijken naar Ingeborg de Barbasson van de VVD en Jan Hendricks van de SP. Die gaan met elkaar in debat. Welkom allebei. Goedenavond. Mevrouw de Barbasson, ik wil met u beginnen. De bedoeling is volgens mij dat u over 2 jaar het stokje als fractievoorzitter overdraagt binnen de VVD. Wat is daar de reden van? Eigenlijk een beetje een versnelde vorm van vernieuwing. En daarbij ook nog een beetje verjonging. Dat heeft denk ik te maken ook met de nummer 3. Dat is een hele jonge man die graag de politiek in wil. Heeft al nodige ervaring. Dus de oud-voorzitter van het JOVD, de jongerenafdeling. En zo kunnen ze en met mij meedraaien, alles goed leren. En uiteindelijk het stokje van me overnemen. Dat er weer nieuw bloed in komt. Maar als ik op u stem, dan stem ik dus eigenlijk maar voor 2 jaar. En ik weet nog niet precies wat ik daarna krijg. U stemt op de VVD en dat geluid zal niet anders worden of ik daar nu zit of de nummer 2 of nummer 3. Dat is wat dat betreft niet van belang. Het geluid zal hetzelfde blijven, het is alleen een ander gezicht erbij. Het zijn in ieder geval 2 vrouwen, dus wat dat betreft. Jan Hendricks, u hebt al eerder in de gemeenteraad gezeten. Dat klopt. Toen was dat voor de PSP van 1984 tot 86. Ja, het was een combinatielijst PSP, PPR, CPN. Juist. U zei in een interview met Peter Maas, destijds was ik een enfant terrible, zeg maar een lastige jongen. Nu ben ik de éminence grise, de oude wijze man. Nou, wat gaat u anders doen nu? Nee, ik ga eigenlijk niks anders doen. Ik ben eigenlijk helemaal dezelfde gebleven. Ik vond mijzelf toen ook geen enfant terrible en ik voel me zeker geen éminence grise. Maar dat heeft u wel gezegd. Maar dat heb ik wel gezegd omdat dat toen de eerste opmerking was dat er bekend werd dat ik de lijsttrekker werd. En daar heb ik toen die opmerking over gemaakt. Maar ik blijf gewoon dezelfde en ik ben nog altijd sociaal bezig geweest. Dus dat blijf ik doen. U was niet echt een lastige jongen destijds? Vond ik zelf niet, nee. Nee, oké. Net als vorige week wil ik het even met u hebben over wat u als partij wilt veranderen. Stel dat u aan de macht komt in Venray na de gemeenteraadsverkiezingen. Wat is dan het eerste wat u wilt veranderen? Mevrouw de Barbasson, wat gaat de VVD anders doen? Wat gaat de VVD anders doen? Ik geef u even een minuut, zeg ik er even bij. Daarna meneer Hendricks een minuut en daarna mag u met elkaar aan debat. Prima. Nou, wat in ieder geval van groot belang is, het klinkt enorm saai, maar dat is gewoon dat de financiën van de gemeente op orde zijn. Daar moeten we nog aan werken, dat is het nog niet. Wat daaraan vastgekoppeld zit, is dat de VVD al een tijd vraagt om, zoals we dat noemen, kijken wat moeten we nu precies als gemeente moeten we uitgeven, welke kosten hebben we. Wat krijgen we binnen? Nou, dan blijft er een potje over. En daar moeten we als politiek gewoon goede keuzes in kunnen maken. Wat we dan voor de burger en voor Venray kunnen doen. En dat hebben we nog niet goed in beeld. En dat moet als eerste gebeuren. Dat is heel belangrijk. Wat ook nog speelt zijn natuurlijk, maar dat zal bij iedereen, staat het hoog op de agenda. Dat zijn natuurlijk alle omslagen die we hebben met de zorg. Dus de jeugdzorg die deze kant op komt, alle ontwikkelingen die er zijn. Dat brengt heel veel met zich mee. Anders denken, anders werken. Hebben we een hele goede slag alleen gemaakt. Maar dat is wel een traject waar we nog in verder moeten. En aangezien we daar waarschijnlijk een nieuwe wethouder zullen krijgen, zullen we daar ook weer de nodige energie in moeten stoppen. Dank u wel. Jan Hendricks, wat gaat de SP veranderen in Venray? SP heeft 3 speerpunten, zoals wij dat noemen, in de verkiezingen. Dat is de armoede actief aanpakken. Armoede wordt een steeds groter probleem, ook in Venray. We willen de zorg zonder zorgen. De hele zorgproblematiek komt in 1 januari 2015 op het bordje van de gemeente te liggen. En daar komen niet voldoende financiële middelen mee. Wij willen dus vooral dat al het geld wat daarvoor meekomt ook inderdaad geoormerkt wordt voor de zorg. En verder willen wij een actief beleid op wonen, dat er sociale woningbouw blijft komen voor mensen die op dit moment met een te kleine portemonnee ook een huurhuis moeten kunnen huren. Zijn dat ook dingen, met mevrouw de Barbasson, waar de VVD geld aan wil uitgeven, de dingen die Jan Hendricks noemt? Nou, in ieder geval zeker het laatste wat u noemde over de woningen. En niet alleen de sociale huurwoningen. We hebben in Venray wel een probleem. Het woningbestand is niet helemaal aangepast aan wat de mensen vragen. We hebben wat dat betreft te veel gebouwd. Ik noem het dan maar bouwen voor leegstand.
We hebben een aantal andere dingen nodig. Ik ben terecht met u eens dat er absoluut te weinig sociale huurwoningen zijn. Die doorstroming die komt nu ook helemaal niet op gang. Daar ligt een taak ook natuurlijk bij de woningvereniging die dat moet doen. Daar zit wel een probleem. We hebben daar vaker, proberen we daar de vinger achter te krijgen. En dat is een hele moeilijke. En wat dat betreft ben ik blij dat we daar in ieder geval gezamenlijk in op kunnen trekken. Nou, kijk eens aan. VVD en SP zijn het helemaal eens. Ja, wij vinden elkaar wel vaker in de oppositie. Maar, en straks misschien in de coalitie. En wat wij gewoon heel erg belangrijk vinden, als de woningstichting daar niet aan gaat voldoen. Je kunt een contract met ze maken. Weet ik veel hoe je dat verder wilt gaan doen. Dan zou bijvoorbeeld de gemeente dat ook weer zelf kunnen gaan doen. Zelf sociale woningbouw laten bouwen en dat zelf gaan verhuren. Dat moet volgens de SP kunnen. Ja. Wat is het grootste verschil tussen VVD en SP volgens u? Oh, dat is een moeilijke. Ja, we hebben het inderdaad de afgelopen 4 jaar ook met elkaar best kunnen vinden. Maar waar zit nou het grote verschil? Ik denk voornamelijk dat bij de VVD, we gaan heel erg uit van de kracht van mensen. Hè? Wat kun je zelf wel? Niet wat kun je niet, maar wat kun je wel? En ik merk bij de SP dat er nog heel vaak ingestoken wordt dat ja, maar dat kunnen ze niet of dat is moeilijk of daar moeten wij als gemeente regelen. En ik denk dat als je uitgaat van de kracht van de mensen, mensen kunnen het zelf doen met misschien wat minder begeleiding of wat minder geld. Dat uiteindelijk mensen daar beter van worden. Op het moment dat je het zelf in de hand hebt, zelf je regie hebt, doet de mens beter. En alles aangedragen krijgen, dat gevoel heb ik bij de SP nog wel eens. Motiveert mensen ook niet om stappen verder te komen in het leven. En dat is wel heel belangrijk op dit moment. Dat schreeuwt om een reactie. Ja, natuurlijk. De SP kiest heel duidelijk voor de mensen die echt aan de onderkant van de samenleving zitten. En dat zijn nou juist de mensen die die krachten niet altijd hebben. En natuurlijk, mensen die dat wel zelf kunnen, die moeten dat vooral ook zelf gaan doen. Maar de mensen die dat niet kunnen of niet meer kunnen of te weinig kunnen, die hebben ondersteuning van de gemeente nodig. En daar willen wij ze graag bij helpen. Ja. Ik wil u even een vraag stellen, mevrouw de Barbasson. Ik heb gezien dat de VVD hier in Venray tegen de verhuizing was van de Action, dat is een winkel, naar de Brier, het bedrijventerrein. U was ook niet voor een koffiecorner op diezelfde plek. En u heeft de VVD ook al vragen gesteld over de uitbreiding van Intratuin. Ja. Is de VVD nog wel de partij voor de Venrayse ondernemers? Ja, daarom juist. Daarom zijn we daar zo kritisch over. We hebben heel veel discussies gehad, in ieder geval zeker het afgelopen jaar. Over hoe ga je nou met de ondernemers om en dan voornamelijk eigenlijk met de detailhandel. Daar zit bij ons wel een beetje de pijn. En zeker als ex-detailist uit het centrum weet ik heel goed wat er speelt en hoe het in elkaar zit. We hebben een prachtig centrum en daar moeten we enorm trots op zijn. Dat willen we ook heel graag behouden. Daar zal geen andere partij iets anders over zeggen. Alleen door een aantal ontwikkelingen die er in één keer voorbij kwamen, zien we dat er wat ze dan noemen de PDV-locatie, de Brier, dat bijna gaat neigen naar een soort concurrentiepositie van het centrum. Wat is een PDV-locatie? Dat noemen ze, dat is eigenlijk, het is geen detailhandel zoals we een winkeltje kennen, maar het zijn, nou ja goed, de bedrijven als wat daar zitten, Gamma, Praxis, bouwbedrijven, bedden, speciaalzaken, grotere bedrijven die daar zitten. Het verschil wordt ook eens geduid, het centrum is fun shoppen. En zo'n locatie is run shoppen. Daar ga je heel doelgericht heen. Die scheiding wilt u graag in stand houden? En die willen we heel graag in stand houden. Omdat wij echt van mening zijn dat als we dat niet doen, gaat dat ten koste van beide locaties. En dat vind ik zonde. We hebben een prachtig centrum waar we heel zuinig op moeten zijn. Waar we veel energie in moeten blijven stoppen. Ook als je ziet wat er aan leegstand kan komen en al is helaas. Daar hebben we veel energie in gestopt. Ja. Dat is prima. Maar we moeten niet zorgen dat deze twee elkaar gaan beconcurreren. En dat het pijn gaat leiden op allebei de locaties. Wat vinden jullie daarvan, SP? Nou, daar komen we wel een heel eind met elkaar overeen. Het is heel belangrijk om het centrum van Venray in ieder geval qua winkels en zo goed te blijven bedienen. En er is nu een leegstand van ongeveer 10%. Dat dreigt steeds meer te worden. Daar kan Venray ook niet altijd alles aan doen. Daarmee bedoelt u dat 10% van de winkels in het Venrayse centrum nu leeg staat? Ja. Ja. En wat we zouden willen is een stimuleringsbeleid om de wat meer ook andere winkels als de zoveelste schoenenzaak of de zoveelste brillenzaak naar Venray te lokken of jonge ondernemers in Venray te stimuleren om daar een winkel te beginnen. Ja. En dat zou vooral in het centrum moeten plaatsvinden en op de Brier inderdaad meer het
run shoppen, zoals dat dan blijkbaar heet. Ja, dat is een nieuwe term voor u. Dat is voor mij een nieuwe term. Ja. Ja, Even nog één onderwerp, dat is het speerpunt in uw verkiezingsprogramma. Dat is het bestrijden van de armoede. Hoe kun je dat in Venray het beste aanpakken volgens u? Is het doelstelling dat iedereen weer aan het werk moet? En is dat eigenlijk wel realistisch in deze tijd? Uiteraard is dat de uiteindelijke doelstelling, dat mensen die kunnen werken weer aan het werk gaan. Ook daar kun je een aantal stimuleringsmaatregelen innemen door bijvoorbeeld een opleidingsinstituut te beginnen voor mensen die in de logistiek gaan werken. En dat moet je dan uit de een instituut hier in Venray, bedoelt u? In Venray of aanhakend bij het ROC of daar kun je nog van alles voor verzinnen. Het is belangrijk natuurlijk dat mensen werk hebben, dat is het allerbelangrijkste. Op het moment dat mensen dat niet hebben, zul je als gemeente mensen die in de bijstand terecht zijn gekomen of dreigen in de bijstand terecht te komen, die zul je moeten ondersteunen, die zul je ook moeten begeleiden naar werk. En als het niet anders kan, dan zal de gemeente ook een noodfonds voor deze mensen moeten hebben. Ja. Even naar de VVD nog. Er zijn tegenwoordig ook nogal wat hoger opgeleide mensen die moeite hebben om werk te houden en om dan, als ze het niet meer hebben, om nieuw werk te vinden. Wat vindt u daarvan, en met name hier in het Venrays? Wat moet daar gebeuren? Ja, het blijft natuurlijk altijd vervelend voor iedereen die zijn werk kwijt is. Of dat nou lager geschoold werk is of hooggeschoold werk. Het is vervelend. Het is niet zo makkelijk om daar als gemeente alle taken te vervullen om dat op te lossen, want dat kunnen we niet. Daar zit natuurlijk een heel groot probleem. En dat heeft namelijk ook te maken met stageplaatsen, waarbij eigenlijk ondernemers klagen dat de leerlingen niet voorbereid zijn op de stageplaatsen. Van de andere kant hoor je precies van de opleidingen hetzelfde. Zeggen, ja, die bedrijven zijn niet klaar voor die leerlingen. Nou, daar kan je een slag slaan. Ik denk dat je daar ook als gemeente het gesprek over moet blijven aangaan. Dat in ieder geval al goed is. Want je ziet heel vaak als mensen goede stageplaatsen hebben, er ook vaak kansen zijn op banen. Nou, dat is de moeite waard. Om nou te zeggen, we gaan een opleidingsinstituut. Ja, fijn als er opleidingsinstituten in Venray komen, maar dat is niet op het bordje van de gemeente. Dat is wij kunnen faciliteren. We kunnen daar zorgen dat die ruimte staan voor verrijzen, dat ze een gebouw hebben of dat ze dat kunnen realiseren. Maar daar houdt wat mij betreft dan ook wel even de taak van de gemeente een beetje op. Maar we moeten dat wel, wat dat betreft zou ik dat zeker stimuleren en zeker van harte ondersteunen. Ik vind dat u het wel heel erg met elkaar eens bent. Ja, het ligt een beetje aan uw vragen. Nou, mijn laatste vraag is dan waarschijnlijk, weet ik ook al het antwoord. Wat is uw ideale, de gedroomde coalitie na de gemeenteraadsverkiezingen? Nou, ik zou zeggen VVD en SP. En dat is tamelijk uniek in Nederland als we dat gaan doen. Het is niet uniek. Er zijn zelfs coalities met alleen maar SP, VVD. Dat schijnt prima te werken. Ja. Het kan. Nou, laat ik dan zo zeggen, als we allebei zo'n uitslag halen dat we samen de coalitie kunnen gaan vormen, ja, dan hoor je mij niet klagen. Dat is en de SP? Maar ik denk dat het ook wel eens goed zou zijn voor Venray als we een coalitie krijgen zonder het CDA. U sluit in ieder geval iemand uit? Nee, wij sluiten ze uiteraard niet uit. Maar het zou wel eens een verademing kunnen zijn voor de Venrayse politiek. Waarom? Omdat je het CDA al decennia lang, in diverse vormen weliswaar, maar eigenlijk toch altijd als CDA aan de macht is. Ja, en dan zou het dus goed zijn als er eens andere partijen zoals de VVD, de SP en de plaatselijke groeperingen ook een keer de kans krijgen om te laten zien wat ze kunnen. Ja, nou werkt het democratisch gezien wel zo dat het CDA daar zit, omdat ze zoveel stemmen hebben gekregen. Ja, dat is dus het is aan de kiezer. Ja, dat lijkt me een mooie afsluiting. Het is aan de kiezer, zegt Jan Hendricks. Ik dank u allebei voor dit gesprek. En ik wijs de kijkers op het feit dat hier volgende week Daan Jansen zit van D66, samen met Henk Bisschops van de PvdA. En op 15 maart beleven we de apotheose van deze reeks uitzendingen. Dan is het grote lijsttrekkersdebat met alle 8 de lijsttrekkers. Graag tot volgende week.